take me down. Little Susie, take me down. I know you think you're the queen of the underground. Stuit op doelman Mikkelsen van de Faroe-eilanden. Nederland in een tergend laag tempo in de eerste helft. Maar wel met een doelpunt na een half uur gemaakt door Rafael van der Vaart. Opnieuw wees uit dat het duo voorin, Kluivert van Nistelrooy, samen voor weinig dreiging zorgt. Dan aan het begin van de tweede helft een zeldzame uitbraak van de Faroe-eilanden. En bijna de goal bij het schot van Fleurtom. Maar Nederland draait beter. Met 10 nieuwe spelers in de ploeg. Onder wie Seedorf. Die hier Overmars wegstuurt. En daar is dan Makai. Hij heeft slechts 6 minuten nodig om zijn doelpunt mee te pikken. En eigenlijk wordt het steeds meer de vraag waarom Advocaat toch blijft vertrouwen op Kluivert. Als je ook de beschikking hebt over Makai. Daar is Makai weer aangespeeld door Van Hooijdonk. Makai met een knal op de paal. Zeer doelgericht zoals gewoonlijk. En dat is wat er vaak aan ontbreekt bij Nederland. Zoals dat in ieder geval in de eerste helft het geval was. Uiteindelijk zal Nederland met 3-0 winnen van deze voetbaldwerg. De laatste goal komt op naam van Overmars die goed inviel in de tweede helft. Maar voor Nederland is er nog veel werk te doen. En tot zover het... Net niet scoren op de paal. Dat is de rusthaal van de wedstrijd. Is dan dit. De wissel van Arjen Robben. Niemand begrijpt het. Maar vooral Robben zelf niet. Vanaf dat moment lijken de Tsjechen sterker en sterker.